De vreemdste dingen maken we mee in onze carrières, of niet, Ronnie? Ja. Nou ja, goed, kijk, het stuur mist hier aan de wagen. We hebben net een klein ongeluk. Mensen weten dat we op Dutch Valley zijn, of niet? Nou, bij deze ja. Ja, nou ja, kijk, je rijdt hier het hele terrein rond. En die chauffeur, die zat net hier, ik weet niet waar die is gebleven. Maar die paadjes zijn heel smal. En dan kom je die karretjes tegen, van die kleine karretjes. En dan zijn we dus de sloot in gesodemieterd. Ik zit nog steeds, ja, ik ga er gewoon veiligheidsrol om. Maar die chauffeur is met de stuurder vandoor gegaan volgens mij. Dat is een beetje pak afgelopen. Ja, dat glimt aan want ik moet nog op. Ja, je moet nog op. Ja, ik moet nog op, ja. Alle gekheid op een stok. Ik ben gek op alles wat glittert en glimt. En dat heb ik eigenlijk altijd al gehad. Dus daar had ik als kind al. Daar heb ik ook voor gezeten toen. Want toen kon ik nog niet betalen. Vanaf dat die tijd dat ik ben echt gaan zingen, zal ik maar zeggen dat ik het kon betalen. Was het eerst allemaal wat nepperijen. Nou is het allemaal wat wit goud en dat soort spullen allemaal. Jij bent een van de creatiefste artiesten die ik ken. Wat kun je al een tipje van de sluier oplichten voor het volgende project? Nou, ik zit nog midden in een project, want we zijn met de actie bezig. En, loopt dat een beetje? Wordt het een beetje meegezongen in het land? Ja, dat wordt heel snel. Ik dacht, gaan we nou een ingewikkeld liedje maken of niet? Ja. En toen hebben we besloten, we gaan een gemakkelijk liedje doen, maar toch wel met een boodschap. Ik ben eigenlijk een beetje van mezelf een beetje filosofisch aangelegd. Ja. Zeggen mijn vrienden tenminste tegen mij, Ronnie, wat ben je toch weer filosofisch. Maar in het nummer is nu, zal ik maar zeggen, de boodschap, het leven gaat meestal van links naar rechts, maar soms ook van achter naar voren. Ja, zo!